Food Battle in de gemeente Venray. Bewoners Beukenrode naar Vincentiushof. Het is vandaag 18 september. Dit is het Peel en Maasjournaal. Iedere Nederlander gooit jaarlijks zo'n 50 kilogram goed voedsel in de vuilnisbak. Dat is zo'n €150 per jaar. Je kunt zelf veel voedselverspilling voorkomen. Dat bespaart geld en is beter voor het milieu. Ook de gemeente Venray start daarom met een campagne. De Food Battle ga je met andere inwoners van de gemeente Venray de strijd aan tegen voedselverspilling. 3 weken lang hou je een dagboek bij. De resultaten mail je door naar ons. En na 3 weken zul je zien dat je voedselverspilling met ongeveer 20% is verminderd. De gemeente Venray wil samen met een aantal lokale supermarkten het bewustzijn van voedselverspilling bij de inwoners vergroten en ze helpen om zo min mogelijk voedsel weg te gooien. De gemiddelde Nederlander gooit jaarlijks 50 kilo aan goed voedsel weg, wat neerkomt op ongeveer 65 warme maaltijden per jaar en €150 per jaar per persoon. Wij willen bereiken dat mensen zich daar bewust van worden dat je heel veel kunt besparen en minder voedsel kan weggooien als je dat wil. De Food Battle loopt van 9 tot en met 29 november. Inwoners kunnen zich opgeven via de flyers die beschikbaar zijn bij de deelnemende supermarkten. Ze kunnen zich ook opgeven via het mailadres foodbattle@venray.nl en meer informatie kunnen ze vinden op de website van de gemeente Venray. Na de inschrijving kunnen de deelnemers starten met de Food Battle. Ze ontvangen een maatbeker cadeau van ons en enkele dagen voor de Food Battle krijgen ze een mail toegestuurd met instructies en een vragenlijst. En elke week krijgen ze hun eigen resultaten te zien, maar ook de resultaten van de andere deelnemers. De deelnemers blijken na een periode van 3 weken zo'n 20% minder voedsel te verspillen. De ervaring leert dat de Food Battle succesvol is. Na 3 weken krijg je via de mail te zien wat er is veranderd in jouw manier van eten kopen, koken en bewaren. En wij hopen dat je na 3 weken genoeg inspiratie hebt opgedaan, zodat je er zelf mee aan de slag kunt gaan. De Food Battle in Venray. U gaat er de komende weken ongetwijfeld nog veel over horen. In de afgelopen week zijn bijna 70 dementerende bewoners van Beukenrode naar Vincentiushof in Venray verhuisd. De nieuwbouw bestaat uit 12 groepswoningen, waarvan er 2 verhuurd worden aan Vincent van Gogh. Vincentiushof is gebouwd in 2 linten met elk 4 woningen op de begane grond en 2 op de eerste verdieping. Bijzonder aan deze woningen is dat het kleinschalig is. We wonen dadelijk hier met 7 cliënten. En die 7 cliënten vormen samen een groep. En zoals je kunt zien hier ook, de inrichting is in de tijd van onze bewoners, zoals ze van hun generatie zou ik maar zeggen. En dat maakt dat ze alle spullen makkelijk kunnen herkennen. Want als dementerende de moderne radio van tegenwoordig weten we niet. Als je zegt pak de radio, dat weten ze niet. Maar als ze de oude radio van vroeger zien, dan weten ze heel goed weer wat radio is. De woningen zijn nieuw, maar er werden tijdens de verhuizing ook heel wat spullen uit Beukenrode meegenomen. Dat is belangrijk voor mensen met dementie. Ja, zeker is het wennen. Want voor deze groep mensen is het een grote impact om naar een andere ruimte te gaan. En dat proberen we zo goed mogelijk te laten verlopen. Door ook de dag van de verhuizing is er ook familie aanwezig die hun eigen familielid ook kan opvangen in de nieuwe woning. U zegt het is wel nieuw, dat klopt. Het is een prachtig nieuw gebouw. Maar de inrichting is, zoals u ziet, van de oude stijl. Elke woning op de begane grond heeft 1 grote afgesloten tuin. De woningen op de eerste verdieping kunnen beschikken over een grote daktuin. Het zijn 2 linten en beide linten hebben een hele grote tuin waarin de bewoners vrij zijn om daar gebruik van te maken. En we hebben op de bovenverdieping ook 2 woningen. Het zijn 2 etages en daar heeft elke woning een gigantisch dakterras. De verhuizing is goed verlopen. De eerste reacties zijn goed, het was ook heel spannend. Vooral de eerste bewoners toen die dinsdag kwamen wonen. Hoe reageren ze? Het is heel goed gegaan. Natuurlijk was er onrust op sommige woningen. Maar over het algemeen is het goed gegaan.
Ook medewerkers was het wennen voor, want we gebruiken hier ook nieuwe technologie. En dat is ook wennen voor medewerkers, maar het loopt eigenlijk heel erg goed. We hebben heel veel hulp van familie die een handje komt helpen of gewoon aanwezig is. Ja, prachtig, heel goed. Na de verhuizing wordt Beukenrode verbouwd om er cliënten met een intensieve chronische zorgvraag te kunnen huisvesten. De verbouwing moet voorjaar 2017 klaar zijn. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Aanstaande dinsdag is op PLMA's TV een nieuw journaal te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Tijdens het weekeinde en maandag is er weinig wind en het is overwegend droog. Zaterdag kan er tijdelijk en verspreid in Limburg nog een aantal buien vallen. Tijdens zonnige perioden wordt het tijdens deze periode 's middags hooguit 17 tot 19 graden. Er zijn ook vrij veel wolkenvelden en stapelwolken. Vanaf dinsdag wordt de kans op regen weer vrij groot. Fijn weekend en graag tot dinsdag.